En in het Limburgse Put vinden de mensen elkaar, zolang als het kan, in de kerk. Of je nou gelooft of niet, gewoon het samen zijn, dat moeten doen. In het Zuid-Limburgse Put, op de weg van Geleen naar Schinnen, staat deze bijna 100 jaar oude kerk. De kosten voor het onderhoud zijn niet meer op te brengen door de steeds kleiner wordende groep kerkgangers, dus moet de kerk haar deuren sluiten. Om toch zo lang mogelijk samen te blijven komen, heeft één persoon een tijdelijke oplossing bedacht. Ik trakteer jullie vandaag met een lekker stukje Limburgse vla. Dat is hier altijd de gewoonte. Lekker kersenvla en een kopje koffie. Mijn naam is Riet Lensen. Ik woon al 53 jaar hier in Put. Ik ben getrouwd met Huub. Ik ben 75 jaar. We hebben 2 zoons en 3 kleinkinderen. En toen ik met Paas in de kerk was en die de deken bekend maakte dat de kerk gesloten ging worden, toen kwam ik buiten en toen waren er heel veel mensen geëmotioneerd. God, hoe moet dat als ik nou overlijd, een begrafenis, waar gaat die gehouden worden? Ik wil niet in een ander dorp. Dus ik ben naar huis gelopen. Ik denk, God, wat kan ik hier aan doen? Toen hoorde ik ook nog dat een mevrouw niet in de kerk begraven kon worden omdat de kerk niet gepoetst was. Ik denk, oh jee, dat is toch zo simpel als wat? We kunnen toch zeker die kerk poetsen hier in Put? Ik heb de mensen benaderd. Wil jij me helpen? Ik wil de kerk gaan poetsen. Nou, ik had een tijd van niks, had ik 18 mensen bij elkaar. Die zeggen, Rit, we helpen jou, dat doen we samen. Wat de nieuwe bestemming wordt van de kerk is nog niet bekend. Maar tot die tijd wordt het door een groep vrijwilligers goed onderhouden. Oh, hey, wat leuk dat je allemaal hier zit. Oh, je bent chic, hè, mama. Heb je zin erin? Ja. Oh, lekker. We gaan poetsen, kom maar eens. We gaan gewoon kijken achter bij de dikheid dat die poetsen wat je door wilt, wat je zelf weten. Wat je leuk vindt, poets je maar. Wat je kent, doe je maar. Het moet niet zuiver worden. Kom maar, we gaan beginnen. Met 90 jaar kent je poetsen en goed vrieven. Nou, laat gaan, jas. Wordt allemaal gepoetst, waren hier. Ik kan me voorstellen in deze tijd, het is niet meer haalbaar om een kerk te exploiteren. Er zijn zoveel onkosten en de gelovigen zijn steeds minder geworden. Dus het financiële is hartstikke moeilijk voor een kerk. Het is niet alleen hier in Put hoor, het is overal, ze kampen er allemaal niet. Het allerbelangrijkste vind ik eigenlijk wel het sociale gebeuren rondom een hele kerk. Het is een punt waar heel veel mensen bij elkaar komen, waar je elkaar treft. En dat is het samen zijn. Dat is toch wel belangrijk in een kerk. Ja, of je nou gelooft of niet, gewoon het samen zijn, dat moeten doen. Ik ben geboren en getogen hier in Put. Ik ben hier gedoopt, ben getrouwd en dan gaat zo'n vele herinneringen gaan dan weg. Als zo'n gebouw weg is. Het gaat niet alleen om het gebouw, maar ook alle emoties en alle dingen die je meegemaakt hebt. Ik heb er heel veel moeite mee. Ik vind het emotioneel als ik hier ben. Ik pak de auto of ik pak de fiets en ik ga naar een ander dorp naar de kerk. Als ik naar de kerk wil gaan. Maar die oudere mensen hebben geen auto of die kunnen niet te voet. Voor de gemeenschap Put, waar ik ook geboren en getogen ben, is dit toch wel een punt waar saamhorigheid is. En dat vind ik best wel belangrijk. En ik had gedacht, ook als ik op een gegeven moment een keertje sterf en hier open ga, maar dat zal misschien niet meer kunnen. En dat vind ik aardig. Dat vind ik echt wel jammer. Als we dan niet meer in je eigen kerk je afscheid mag nemen. Ja, stem moet opblinken, strak. Alleen kun je niks, je moet het samen doen. En dat hebben we gedaan. En dat blijven we ook doen. Zolang als de pastorie nog open is en iedere zondagmorgen om 11:30 een mis wordt gedaan, blijven we dit gewoon doen. Ja. Nou, zo simpel is dat.